Al zolang als ik me heugen kan, bid ik in het Hollands. Dat begon mij, ik ga slapen en ik ben moe, ik sluit mijn beide oogjes toe. Waarom doch ik dat net in het Friesk? Ik denk in het Friesk en in het Hollands. Maar waarom praat ik mijn god geen Friesk? Ik had wel eens bezocht, maar het viel forceerd. Dat is toch wel vreemd. Zo'n 2 jaar studeer ik Europese talen en culturen in Grains. Taal houdt me dwaande en dit is een nieuwere kwestie die ik onderzoeken wil. Ik begin dicht bij huis, bij Paken en Beppe in Snit. Want het is heel apart. Beppe bidt in het Hollands, correct als ik, maar Paken docht het in het Friesk. Ik ben het. Goeie, hoi. Oh, goeie. Oh, kom maar hier. Ja. Goeie. Je bent het. De Wierstal. Hoi. Oh, geweldig, joh. Hoi. Hoe is het nou? Nou goed. Kom maar. Nou, Remco, hij komt naar haar eten. Kan je wel eten broeken? Ja, weer. Nou, goeie. Ja. Moest maar even een boelbak pakken dan. Nou ja. Nou, zo lang Zeker. Vader in de hemel, ook deze middag komen wij tot u om u te danken, Heer, voor een goede morgen weer en dat u ons hier samenbracht. En Heer, we danken u voor al uw zegeningen en ook we danken u voor al deze heerlijke spijzen, Heer, die gij ons elke dag weer schenkt. En we vragen er een zegen over. We vragen ook een zegen over de kinderen en de kleinkinderen waar ze ook bevinden. Dat u ook zijn bij al die mensen die honger hebben, Heer, en waar oorlog is en waar vervolging is. Heer, wilt u hen ook nabij zijn. Heer, dat alles vragen wij uit genade om Jezus wil. Amen. Smakelijk. Oh, smakelijk. Dank je. Lekker bij Barzoekenbar. Nou, was dat ook al aan de morgen? Wat ik mij afregen, Paken bidt in het Fries, maar Beppe in het Hollands. Waarom is dat? In het Heer, dan praat ik Fries, dat vind ik wat. Nee, Holland. Ja, of Hollands. En ik zei het niet, thuis vroeg praten ze altijd Fries. En nu zei ik leefde ik uit de Friese bubbel. Maar ik zelf, nee, ik vind als je maar de Heer praat, dan. Ik doe het altijd in het Hollands. Gewoon ontzag? Ja, ik kan het echt zeggen dat. Maar ik ben het zo gewoon ben van leren. En Paken dan? Uw heid spreekt ik in Fries aan. Dus waarom zal ik mijn hemelse heid in het Hollands spreken? Naar mijn gevoel, ja, is het dan een stukje afstand dat je kweken. Maar het Fries komt naderbij in mijn binnen. Komt er hier naderbij. Maar vind je het dan het vreemd dat je hem in bed ligt en je hem bidden buiten, dat je hem dan in 2 talen moet bidden? Nee. Ja, dat lijkt me gewoon een beetje... Lijkt me... Nee, helemaal geen moeite man. Almachtige en getrouwe God, hemelse heid. Dank u wel. Dank u wel dat we aan het eind van dit eten bij jou komen om jou de dank te gaan die jou daar komt. Je zorg je iedere dag weer voor uw Heer. In grote overvloed kennen wij putten. Dank u wel. We bidden jou, Heer, voor jou. Het is een beetje, het is een dag verder bij u weer. Everything is in Frisian here. Everything. Yes. Is it in old churches here? Or? Is it? In old churches? No. In most Frisian churches will be do everything in Dutch. So. Real life Een groep internationale studenten van de studie Minorities and Multilingualism is in Jorwert. Hey, good morning. Very welcome. Morning. Morning. Good to see you. Hinne Wagenaar is hier doemnee. Hij is ook een van de initiatiefnemers van Nijkleerster. Ze hadden retraites.
Changed zonder preek, maar met ruimte voor stilte. You're going to put a foot into the Church of God or something like that. The House of God. So we're going to step in. It's my first time. Yeah. Bye. Welcome. Morning. Welkom. Welkom. In Jorwert bij Nijkleester. Ik doe het eerst even in het Engels. En daarna zal de changed in het Engels en in het Fries en in het Nederlands zijn. Neem mij, staat ik bin. Wies mij hoe ik wezen zil. Druk uw zegel op mijn ziel en leef in mij. Als men hier is het volstrekt duidelijk dat men in Jorwert is, dat men in een Friese context komt, dat wij in de changsten. Ik altijd het Frieske us huidjongen begelijks en iepen je in het Friesk. En dat men dus daar een tik van mij krijgt. Maar zodra als wij in groepswerk ondergang binnen, dat wij dan us taal lezen op de taal die het communicatief jongt de grootste gemene deler is. You're invited now to become or to receive the silence, to pray, to meditate, try to receive the silence and become silent before God. Doet ik van het Traudi mijn eigen kerk op het Jereveen, dienen we dat net in het Fries. Want de changsten in de Trinitas-kerken binnen altijd in het Nederlands. Zie je Beseidsma is de dominee die tussen je trouwde. Ik ken hem al zo'n ik zo niet oud wie. We praten eigenlijk altijd Nederlands, maar ja. Ik toch, dat is toch Nederlander. Ja, natuurlijk best Nederlander, maar dat is toch ik Nederlands sprutst. Ik wist net eens dat ze toch Fries praat. Nou, dat kan je nog een keer. Grappig is dat. Ja. Cheers, Bigelies, ben je in het Hollands. Hoe kan dat? Bij ons aan de keukentafel we de Fries praten. Mijn ouders zijn bij Fries, praten altijd Fries de hele dag. Behalve als je uit de Bijbel leest, dan weer het Nederlands. En bidden die in het Nederlands. Dus voor mij is Fries en geloof, je hebt net bij van er eigenlijk. Snap je? Dus Nederlands is voor mij van nature, je hebt dat bij geloof. Ik had er nooit tocht om iets in het Fries, om God aan te spreken met heid of zo. Het is altijd onze vader en het is altijd Nederlands West. Maar met mensen die Fries praten, daar praat ik in het pastoraat Fries mee. Maar als ik het bezoek beëindig met een gebed, ja, dan doe ik dat in het Nederlands. Ja, en dat wijs ik bespreekbaar wel. Meesten die snappen dat dan ik wel en vinden dat ik net een probleem. Dus dat is die hele dubbelheid, zeg maar. Wat ik tegen mijn vrouw zei zo van, Etsy, ik hou van jou. Nou, zo zei ze, doe toch wel? Wat is er al? Wat bekeert er al? Nou, zei ze het maar God, dat ik tegen God zei van, ik hou van jou. Dan komt dat uit mijn hart. Hij is zo vreemd op je dat ik zei van, ik hou van jou. Oh, dat optekens, hoe dat zei ze. Ik heb soms het gevoel
dat het gebruiken van een kerkentaal, zoals het ik in Hollandse setting in kerst, werd er dan in een enorme preekstem en taal komt. Dat in Friesland het soms wel lijkt alsof het gebruiken van het Hollands het ik wel een beetje op afstand houdt. Dus dan heeft een geleerde op een preekstoel die een mooi verhaal houdt en je luistert er alle netjes naar. Maar dat is de vraag altijd wat te krijgen had met jouw eigen libben. Je duistere libben, je geestelijke libben, je spiritualiteit. En als je, ik heb wel eens de eerste keer dat ik in het Fries spreek, ik kom uit Nijmegen en ik was nog student. En toen stond op het rooster een tekst over het gouden kalf. Nou ja, dat weer de gouden bolle. Of het gouden keel. En nou ja, dat weer natuurlijk al je high-tech en iedereen weer boer. En die zei, nou, dit komt er wel op aan, een gouden bolle. Daar hier wij nooit bestellen. We hier nooit een link lijnt, maar de eigen bolle die bij u op een bollenstal staat. En dat punt, toen dacht ik, oh ja, dit gaat dus in hier over uw eigen libben. Het gaat niet meer over een verhaal via fut. Dus de kerst als die eigen taal broekt, het hoeft natuurlijk niet, want het hangt van diezelfde af. Maar dan kerst het dichte taal in die emotionele libben. Maar misschien is dit wel mooi om dat onderscheid te houden. Snap je? Om dat onderscheid tussen je heid en je vader in de hemel, ja, om dat te houden. En waarom? Omdat God toch een gruttere en oren dimensie is, ja, dan je eigen ouders, voor mij. Wat bijzonder dat zo'n simpel woord als uwsheid een gevoel van vertrouwdheid uit. Dat viel ik ook wel. Maar ik ken ik een heel aan maar zeer bezijds van mij. Dat het juist mooi is om het onderscheid te houden tussen mijn eigenheid en de hemelse Vader. Lietsdikjes brengen u zoen naar Hartwet. We zullen naar ketengesage. Liewe Westra jou tot zien ketengesage in een keet. Dank u wel. Goeie. Welkom allereerst op deze catechisatie hier in Keet Hartwet. En ik vind het altijd wel speciaal als ik hier catechisatie Jan mooi, want haast alle dominees jouw catechisatie, maar dan denk ik en ik jou ook nog catechisatie. En bij een kerkje heeft een koster en bij deze keetje heeft ik een koster, zeker is uw koster en zeker ik wil vragen als to uw kers onstekken worst. Het is een officiële peerskekers. En die gaat even door als we catechisatie hebben. En dan is mooi met ons ondersteken, maar bij catechisatie maakt het even door. Wie zullen bidden? Heere God, leven Heer. Wij danken jou dat we jou mooien, dat jou een bedoeling hebben met uw leven, met elk van u's. Dat jou een opdracht hebben voor elk van u's. En dat elk van u's deze vrouw een lietsbietsie beter en mooier, zuiverder en lever maakt ze kind. En wij bidden je over alle situaties. Dat het geweld van master opslacht, dat de haat het wat zezen het. En dat de emoties en de gevoelens, de pijn en het verdriet met de mensen op het ring gaan. Willen jou met alle mensen wijzen, Heer, die nou bang binnen. Alle mensen die net weten hoe het verder moet. En willen jou elk van u dat wij er zitten. Dat wij uw kans zeggen. De moed Jan om uw stukje bij te dragen. Zo bidden wij in Jezus' naam. Amen. Ik heb dus van het moment dat ik mijn eerste gebedjes uitsprutsen heb, en dat moment weet ik vanzelfs niet meer, heb ik dat altijd in het Fries niet. Dat weet ik al heel wel. Wie bij u thuis ik net nu weer om in het Fries te bidden. Dus heute met een zeg maar vrij gebed die nou maar bij tafel of in speciale situaties en die ze dat in het Fries.
ze broeken, ik wil, dat nemen ze formuliergebeden, nou, feestgebeden, ja, die broeken ze dan in het Nederlands, want die wieren er. Maar om in het Fries te bidden, heb ik van het begin al geleerd. Toen heb ik dus theologiestudie gedaan. Dan leerst je dus zelfs hoe je in een gemeente functioneren was. En dan heb ik er altijd wel heel apart van dat iedereen dat dus in het Nederlands leert. Oké, dat is in die setting Engels logisch. Maar dat dus nooit verteld is van wat er zal stug plakken, ik in Nederland binnen, dat je maar het Nederlands net zo vier komen als dat je maar een streektaal of maar een dialect of dus in uw geval maar het Fries komen zo. Maar ik moet leren hoe pak ik dat om en waar vind ik dat materiaal? Ben dat cursus, nou ben je dat net. Eerder een Friese Bijbel, eerder een Twentse Bijbel, eerder een... Is dat spul dan? Dat moet je al jezelf maar doen dekken. Maar stel maar dat doen niet voor het bidden oergang in het Hollands. Zou je dat apart vinden? Ja. Waarom? Dat zijn bij wij dom en ik ben. Ik praat ik Nederlands nu. Maar wij... Maar praat je thuis al je Fries? Nee. Ja. En we horen het niet 100%. En degene die niet bidden die in het Fries? Ja. Maar is het dan de waarde van Grutte? Is die dichterbij? Ja, is die te dichterbij je? Maakt me eigenlijk zo. Ik denk dat dat per persoon verschillend is. Ik denk dat het probleem met mensen is dat wij hebben sowieso net benauwd mooi. Maar toch vies het belangrijk dat Dom niet komt. Nou, wij vinden het mooi. Ja. We zijn hem opgegroeid. Maar blijkbaar vies het dus wel echt mooi. Ja, ik vind het wel mooi. Je bent hem opgegroeid en we doen al jaren. Dus ja. En ben ik moment in de wedstrijd waarin je het echt belangrijk vond dat hij er weer? Ja, dat wie maar Sjoerd moet doen. Ja. Ja. En hier mooi een goede start. Toen wie domineerde ik elke jong. Ja. Sjoerd Bauma, een van de oprichters van de Keet, is oral hierlien verstoorn. Na een kwart slim ziekwezen. Dan gaat ze zelf ook naar het zergen. Ja. En wat zongen ze daar? Ja, dat was alles in het Hollands. Wat vind je zelf van? Nou, anders jij ik vloeit in Fries praten. Hier is ik denk wel 94% alles Fries. Maar ik kom uit Jereveen en daar is eigenlijk, ik denk 70% Hollands. Dus ik kon er we willen net iedereen buiten sluiten. We willen dus zorgen dat iedereen een chance mee krijgt. Doch is het al iedereen in het Hollands. En wat vind je ervan? Steeds te dik. Ja. Jongens te dik. Ja, ik ben het ik in het Hollands bent, hè? Ja, maar ik. Nee. Nee, toch? Nee, maar Zeker melden. Er zijn zelfs een heel soort mensen die hebben heel strak geleerd om in het Hollands te bidden. Ik weet nog wel dat ik mijn eerste of mijn tweede chance die in Lollum die en er waren heel soort mensen die vonden dat eigenlijk dat moesten ze wel even nog wennen. En toen kwam ik bij een oudere vrouw thuis en die zei dominee, ik vond dat nog niks. En toen begon je te bidden en toen zei je leven Heer. En toen weer ik om. Dat vind ik altijd het mooiste verhaal. Ik kom er dus nog wat zien, maar dat is onleerd gedrag. En alles wat je onleert, dat kan ik weer wel leren. Leven Heer. Leven Heid. Onze Vader of Lieve Vader. Hoe hebben de Friesen hem terug de tijd heen hier maar redden? Want het Fries kwam vroeger als vlokken in het kerken. Tiert verskietnis. Ik ben beschreeuwer Jan Popkema in Burgum. Nou, misschien is het wel aardig om het begin van het vooropwet te lezen. Want daar zit in hoe ik er te gaan ben om dit boek te matchen. Ja. En dat had ik krijgen met mijn beppe. Het begin. Bij het schrijven van dit boek had ik me vaker als eens afvregen hoe ik er te gaan ben om over dit onderwerp te gaan. Misschien leidt het begin van zo'n 40 jaar verleden. Doe ik een peteer met uw beppe van Memmerkant. Die leven van 1892 tot 1983. En dat peteer ging over de Friese kerkdienst voor bij haar in de buurt. Ja, wie er poer op tjen. Daar is het Fries te roeg en te bot voor. Dat voel net zin te praten. Wij van dinnen die weerstand zijn Fries in kerken.
Nou, zo begin ik dus in een vooropwet mijn verhaal. De sfeer werd in het Fries boet tussen en Stritte Broeklaat, die wie een heel andere sfeer als wat in Tjerken is. De Tjerken weer compleet Nederlandstalig. Het onderwijs ook. De oerhiet, de gemeente, provinciale steden enzovoort. Alles speelde hem in het Nederlands ook. En kon misschien van een squalmaster of een dokter nog eens zijn willen als die in zijn dorp vissen broekte. Och, het is een hele gewone man eigenlijk. Voor een dominee paste dat net. Een dominee moest en jij de Nederlands te praten. Op 3 januari wie het precies 100 jaar dat hier in de kerk van Tjom voor het eerst een dienst in het Fries gehouden was door dominee Geert Elko Wumkes. Wumkes was een orthodox hervormde dominee in Snits. Wumkes had met dominee Sipke Huismans van Eenjem en nog een aantal oren in 1908 het christelijk visselschip opgericht. En dat is duidelijk als stribben om het Fries ook in het religieuze domein te introduceren en daar te broeken. En toen had Wumkes gedacht, je moet het net bij het denken en wensen letten, je moet een stap zetten. En toen had hij dus op 3 januari 1915 in Tjom, dat weer een vervangingsbeurt, had er, kreeg voor de kerkendienst, de ordeling zei van, ik preek je in het Fries. Fait accompli. En nou ja, dat ronde dus op uit dat er een oud vrouw de kerk uitdrong. Het gaat duurt een beetje oors als oors en toch echt weer net. Je hebt natuurlijk al jarenlang zien. Wat moet dat? Hier te filmen. Nou, dat alle jaren naar aanleiding van het feit dat het in januari 1915 weer, dat dominee Wumkes hier in de kerk, zowel de gemeente als ook de kerk hier, nou ik het had, verrast had met een Friese dienst. Nou, dat gebeurt hier de dag net zo vaak meer. Daar kennen we misschien straks nog eens wat van Cezen en van Finema op hoor. Maar Jood gaat het zoals het gaat en zoals ik het hier meestal ook bij jullie doe. Laten we samen gaan danken en bidden. Wij bidden u, Heere God, bron van liefde. Midden in een kille, dreigend donkere wereld. Hoe kunnen wij geloven, hopen, liefhebben? Help ons, Heere, om dat vertrouwen te bewaren dat u er bent. Goeiedag, mag ik jou wat vragen? Ja, zeker. Nou, het is 100 jaar verlengd, maar het is nou in het Nederlands. Hoe kan dat? Ja, dat snap ik ook niet. Ik denk dat de dominee misschien het winnen heeft. Vind je het jammer? Ja. Waarom? Nou, dat hij er heel bij heeft, no? Waarom? Omdat het in het Fries begonnen is. Ja. Het hoeft niet alles snel, daar ben ik mensen die kunnen het verstaan. Of net praten. Dus dan is het mooi dat het zo in het Nederlands is. Maar we hebben ze nou en dan een Friese dienst. Ja. En daar ben ik wel blij om. Oh, ik hou er wel heel erg van om het in het Fries te houden. Omdat ja, dat staat gewoon tegen de buis. Het zou van mij wel wat vaker mooi, hè? Wat meer Fries in het kerken. Dat vinden de mensen toch wel ja, bijzonder. Hè? Dat vinden ze wel mooi. Hè? En dit komt ik naaier om, dat je Fries, ik mijn dominee vooral Fries praat ik in. Het komt je naai om het het. Dat is gewoon zo. En ben je er een beetje grutskap dat het jaar 100 jaar verlien begonnen is? Ja, zeker. Ja, dat het echt in deze kerken. En ja goed, ik ga dus ook naar rondleidingen in deze kerken. En ik vertel er heel vaak bij dat de eerste echte Friese preek hier in deze kerken houden is. Ja, dat is bijzonder.
Ik ja, van iedereen dat ze het Fries gaan willen. Hoe kan het dan dat je toch in het Nederlands gebeurt? Ik nog wel een soort Friesen, hier ik in het dorp, die matten er net zo vol van hebben. Die vinden het beslist net, dat het net mat. Hè? Dat het net te volle mat. Oké. Die ben er gewoon. Hè? En waarom? Ja, waarom? Dat weet ik niet. Ik denk ze scannen je misschien wel zo voor het Fries en voor een taal. Een Frieske tjenst is nog altijd een bijzonderheid. Wat ze er binnen, stegen ze in de kranten. Het Kruispunt, de stichting die hem inzet voor het Frieske in de kerken, roept 100 Wimkes op om in de Pinkstertjenst te naai het Friesk te broeken. Hoe zo'n orengemeente die ik graag Friesk hebben in de kerken, hoe zo'n die dat erin te krijgen? Dat kan op verschillende wijzen misschien, maar mijn ondervinding is, ik ben voor dit project gemeentedominee geweest in Wuddum. Wat wij stadig ontwangen binnen in Wuddum is om meer en meer in alle diensten ik Fries te gebruiken. Eerst een veske, daarna 2 veskes, daarna de preek. En na een ieder 5, 6 wie het eigenlijk heel gewoon om Fries te gebruiken en om Hollands te gebruiken en om het trochelkoor te gebruiken. En wie er niet meer een eenduidige kerkentaal. Dat is nevens mij in de oude het zien hier in een soort Frieske kerken de praktijk onder het worden. Dat het niet meer is of, maar en. Ik zou er wat lenig mee omgaan. Want als er mensen binnen die het net verstaan, dat is net leuk. Maar van de andere kant met die mensen ik begrijpen kennen van, nou, ik ben hier in een Friestalig gebied. Dus ik zal misschien net alles verstaan. Ik versta ook net alles dat ik in Boeteloon in het kerk kom. Als een Heerenveen zocht, ja, dan krijgen wij hier een protemeesken van Boeten-Friesland. En wij willen graag dat ze zich hier welkom voelen. En dan, daarom is wat ik zei, uw voertaal eigenlijk Nederlands. Maar dat wil natuurlijk helemaal net zijn dat er helemaal net Fries praat voor mij, dat ik hier een Frieske veskes binnen, dat er net een keer een lezing in het Fries is. Maar de mainline, de hoofdlijn is Nederlands. Ja? En daarnaast gebruiken we alle talen van Fries tot Latijn en Engels en Frans, maar dus hebben we dat. Maar jij zegt eigenlijk, de meesten moeten zich maar ompakken van Fries. Ja, dat vind ik wel. Zo behoud je de Friese taal wel. Ja. Anders, als je overal alles gaat aanpassen in Nederlands, ik ben zelf ook wel Nederlands, maar kan het wel. En ik versta het wel, maar dan... Verrijkt het. Ja, dat is meer het probleem. Maar dan behoud je de Friese taal wel, want anders verdwijnt het ook op den duur. Ja, mooi is. Ja, maar dat dan ook, als iedereen nog elke, want er is altijd wel iemand bij die het net verstiet, dat iedereen nog altijd een oppast, dan kunnen we nooit meer Fries praten. Maar joh, uw wegen maar even niet heren. U is de vijfwijze die we gaan moeten. Heer, wat wil ik door, waar wil ik binnen, voor jou met mij is mij gaan. En u sticht bij jou houden. Heer, we bidden, voor jou zegt dat jou doorkomen. In Jezus' naam. Amen. Taal kun je net dwingen. Maar als je het Fries leven nog harder willen, moet je keuzes maken. En dat geldt ook voor mij. Levenheid, dat klinkt toch heel vertrouwd.